Een paar minuten nu zien komt de koninklijke bus Makkum inrijden. En nu kan het dan toch echt gaan beginnen in Makkum. De koninklijke familie wordt welkom hier terug Burgemeester Piersma van Woensdagdeel in het Friesk. Het is voor de kinderen in de vereniging Makkum en voor de gemeente Woensdagdeel een grote eer. En wij binnen de grutskop dat jouw majesteit en de koninklijke familie hier Jood Koninginnedag met ons mee vieren willen. En dan gaat het zeilschip Makkum in en krijgen ze allerhande activiteiten van scootelen. Vanzelfs handjes Jan, klompkesielen Loslaten in het water, dan is het maar afwachten inderdaad of die aan... en rinkjes steken op een skelter. Wiels gewoon zelfs hutter in de maat om Eltsen niet in biet te houden, weegt het Koninginnedag Haroon een doorske. Na haast oorloeren, een stuk langer als de planning, komt er een eind aan de beziet maken. En dan is het de bus in en op naar Frensjer. Daar bestaat het ontvangstcomité onder oren uit IJsinga van het planetarium. De koningin zet een tijdmachine in werking die haar door de stad leiden zal. En ja, wat is een beziet aan Friesland zonder reetreden? En dus binnen prins Willem-Alexander en prinses Maxima de reden zonder voor een rondje over de synthetische ijsbaan. De prinsen en prinsessen hadden er duidelijk lol in. En ook het publiek is enthousiast. De visite eindigt op het Sjoekeloon. En daar hebben we het vanzelfs keertst. En zo komt er een eind. On haast 3 uren Makkum en Frensjer. Het was een fantastisch feest. We hebben genoten. En we hopen vooral dat u zelf ook ontzettend genoten heeft van deze fantastische dag. Heel veel dank. Tige dank.